je veel aan mij gedacht? Ik denk de hele tijd aan jou. Wil je weten wat ik met je ga doen? Nog heel even geduld. Wat je? Dat die killer dan toch nog uit het moeras opduikt, hè? Dat weet je toch? Praten jullie überhaupt wel eens met elkaar? Ja, natuurlijk wel. Het is echt zo typisch jullie generatie. Die denkt alleen maar aan zichzelf. Hoor wie het zegt. Wat is er gebeurd? Niks, zei ik toch? Heeft Brit weer iets stoms over mij geluld? Ik zie je op school. Nu ik het weet ook! Oh, Luc, je doet me pijn. Je bent echt niet goed, jij. Ik kende Leila niet zo goed. Ze zat altijd een beetje stilletjes in de hoek. Dat misschien niet zo'n grote mond als de meeste meisjes hier, maar ze was lief en ze was slim. Ze was een geweldige zus en ze is vermoord. Hé, ik geloof je, hè? Het Spinoza Lyceum in Amsterdam is opgeschrikt door een reeks zelfmoorden onder leerlingen. Alleen in de regen, de straten zijn verlaten, de auto's rijden door. Ben je het gek als je getrouwd bent met zo'n ijskast als jij? Slik jij pillen? Het is heel onschuldig hoor, mijn vader is apotheker. Ze heeft de voordeur stevig dicht gedaan en is toen als vanzelf naar deze plek gegaan. Ze wandelde langs rijen blinde huizen. In ieder huis zijn de gordijnen Ga naar de dicht. slaapkamer, schiet op! Oké. En ergens in de verte het laatste streepje licht. De makers van Boy 7 Vals en Shock presenteren Schuld. De thriller musical naar de bestseller van Mel Wallace de Vries. Vanaf nu overal in het theater.